Het landelijke verviersverbod voor vogelgoed, aaien en plomveedong is inlutsen. Staatssecretaris Dijksma van Economische Zaken maakt bekend dat bij 14 bedrijven om het bedrijf in Hekendorp heen geen vogelgriep ontdutsen is. Wel geldt in het hele land nog 30 dagen de ophokplicht om de kans op besmetting zo iets mogelijk te houden. De skeerterenbrand in het siesfabriek van Friesland Campina in Gerkes-Kleester komt op goed 85 miljoen euro. De brand is daarmee de duurste van oude size hier in Nederland. Dat meldt het Nederlands Instituut voor Registerexperts. Alleen nog de brand bij de TU Delft in 2008 wie mij een skeerbedrag van 140 miljoen nog duurder. De gemeente Ljouwert heeft een streek helle door de organisatie van 24 Oersfestivals of feesten in de Groene Ster tussen Ljouwert en Tietjerk. Het Psy-5-feest worden 4 dagen en nachten en er binnen zoveel klachten op binnenkomen bij de gemeente dat soks tenai net meer mogelijk is. Reetrieders binnen lulken op de internationale reetriedunie ISU omdat ze net maaid waren maaien aan een commerciële wedstrijd in Dubai. Het gaat om de Ice Derby, dat is de beste rieders die elkaar rieden op een 220 meter baan. De ISU driegen de rieders maar een levenslange schorsing als ze daar aan de start verschijnen. Het brief is mij ondertekend door Sven Kramer, Irene Wust en Rintje Ritsma. Joen en vannacht op de meeste plekken mist. Het werd een gratis fjouwer, maar in het binnenland kan ze op wat frost groen. Ik morgen is nog mist, daarna bewolking en zinnen. Het is droog, 8 graden en de zuideerste wind is zwak ontmatig.